Dit zijn 10 fouten die ik als profschilder heel anders zou doen. En die ga ik vandaag met je delen, zodat jij geen fouten hoeft te maken tijdens het klussen. Dus ben je benieuwd? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Op TikTok zijn er heel veel filmpjes waar andere mensen aan het klussen zijn en waar ik naar gekeken heb en denk, nou, dat zou ik anders doen. Als je mij nog niet kent, mijn naam is John Edens en ik ben een profschilder. En op TikTok heb ik ook een account en daar kijk ik filmpjes van andere klussers en geef ik daar een feedback op. Nou, deze filmpjes heb ik er 10 van geselecteerd, die ga je vandaag zien. En in die filmpjes ga ik een stukje uitleg geven, terwijl dat filmpje aan het draaien is, wat ik ervan vind of wat ik anders zou doen, zodat eigenlijk het werk kan verbeteren. En ik weet zeker dat jij van deze filmpjes wat kan leren. Maar je moet even begrijpen dat die filmpjes natuurlijk gemaakt zijn op TikTok. En dat je dus steeds aan het einde hoort, zorg dat je me volgt. Of abonneer je even. Of in ieder geval zoiets. Dat je dat weet. Dat je niet staat zeggen, wat zegt hij dat zo vaak? Dat komt omdat die filmpjes zo gemaakt worden. En natuurlijk zullen de haters hieronder dan natuurlijk weer gaan reageren. Ga maar eens alvast kijken. Maar dan weet je dat van tevoren. Maar ik weet zeker dat je van die filmpjes heel veel eruit kunt leren, omdat het vaak veel leuker is om de praktijk te zien en dan vanuit die praktijk aan te geven, kijk, dat had misschien anders gekund of dat had ik zo en zo gedaan. Nou, en als ik dat met jou ga delen, dan zul je daar heel veel uit kunnen halen om jouw werk te verbeteren en wellicht die fouten bij jou niet te hoeven maken. Vind je het wel leuk om deze tips te volgen? Zorg dan in ieder geval dat je mij volgt, zodat jij in de toekomst nieuwe leuke filmpjes krijgt om geholpen te worden bij het klussen. En we gaan snel over naar nummer 1. Nummer 1. Ja, hij is hier een leuning aan het schilderen met een schuimrolletje. Ik had zelf een Microstar rolletje gebruikt, want een schuimrolletje gaat heel erg spatten. En waarschijnlijk heeft hij straks spatjes daar op dat witte onderdeel. En voor de rest zou ik hem eigenlijk nastrijken met de kwast. Daarmee vloeit de verf mooier uit. En dat ga je anders voelen op je handen als je dat met een rolletje achterlaat. En voor de rest zou ik hem gronden met een zwarte grondverf, omdat hij ook zwart gaat worden. Maar ik ben wel benieuwd naar het eindresultaat. Nummer 2. Als je naar het behang kijkt, en dan gaat het niet om de dame of wat er wordt gezegd, maar als je naar het behang kijkt, dan zie je dat ze aan één kant zijn begonnen richting een raampartij. Nou, ze hebben de banen ook op elkaar geplakt. En dat betekent dus eigenlijk dat als het licht erop komt, dat je die slagbanen erin gaat zien. En dat is een beetje jammer. Het beste is eigenlijk om te beginnen juist bij het licht richting een andere kant waar het wat donkerder is. Nou, heb je aan beide kanten licht, ja, dan is het een beetje een probleem. Maar dan is het beste dat je een smart paper behang gebruikt die je stotend op elkaar plakt. Die plak je dus echt op elkaar en daardoor zie je die banen niet. Nou, vroeger plakten ze meer op elkaar omdat we het behang uit kon zetten. Nou, ben je bang dat het behang uit gaat zetten? Zorg dan dat als je een kleurbehang hebt, dat je de muur die daarachter zit, dat je die schildert in de kleur van het behang, zodat als die uitzet, dat je daar die banen weer terug zit in dezelfde kleur. Nummer 3. En su casa a las 3:30, 4, mire, lava su equipo ya. Nou, dit soort grappen moet jij natuurlijk niet gaan maken. En waarom nou niet? Als je de latex aanbrengt, dan kan die vrij snel intrekken in de ondergrond. En als je dan de muur hebt gedaan, dan kun je contouren gaan zien. En ik had een collega die had op de muur Jaap Aap opgezet om zijn andere collega te pakken te nemen. En toen alles klaar was, toen begonnen de contouren zichtbaar te worden. En hij kon dit alleen maar eruit krijgen door de hele muur weer opnieuw af te schuren en opnieuw te gaan schilderen. Nou, ik ga je zo direct nog een hele handige tip geven bij het schilderen van de muur. Maar wil jij dit soort fouten nou helemaal niet maken? Zorg dan dat je mij in ieder geval volgt en geef me ook zo'n hartje of deel hem even met je vrienden, want dan help jij mij weer mee om een ander bereik te krijgen. Nou, als je een muur gaat doen, doe niet al die randen eerst, maar doe even die randen per 2 meter ongeveer en dan de muur en dan weer zo opschuiven en daarmee voorkom jij dat jij randen gaat krijgen in je muur. Nummer 4.
Zo mensen, hij doet hier een reparatie met een polyesterplamuur. Nou, als eerst had hij eigenlijk veel meer stukken uit moeten zagen, want er waren nog stukken die echt slecht waren. En dan had hij dat gedeelte moeten repareren met hout. Maar als je dan toch buiten gaat repareren met een 2 componenten, doe dat dan niet met polyesterplamuur. Want polyesterplamuur is hygroscopisch, dat betekent dat hij net zoals suiker vocht aantrekt. En dat gaat gegarandeerd problemen geven, het gaat van de ondergrond losknappen. Hier had je een epoxypasta moeten gebruiken. Dat hebben ze hier gedaan voor de camouflage, maar dat heeft geen hechting. Nummer 5. Dit blijft niet lang op zitten. Waarom niet? Er zitten nog algen op en dat had eigenlijk schoongespoten moeten worden. Die is nog vuil. En je ziet een donkere vlek. Dat betekent dat er nog heel veel vocht in zit. Dat moet er eerst uit. Nou, wil je deze fouten niet maken? Zorg dan dat je mij volgt, zodat jij het wel kan. Nummer 6. Deze reparatie zou ik niet zo uitvoeren. Ik zou je zo vertellen waarom niet. Maar gun mij alvast een hartje. Zo'n reparatie wat je net zag, zou ik zelf niet op dezelfde manier uitvoeren. Het heeft te maken omdat het gewoon een muur is, een gipsen muur, waar een gat in zit, waar een schade waarschijnlijk in zit. En dat kun je gewoon opvullen met gips, wat voller en dan mooi uitvlakken. Als je nou zo'n gaasje overheen gaat aanbrengen, dan betekent het ook dat je een grotere oppervlakte moet uitvlakken, omdat je dat gaas weg wil werken. En dat zul je dus ook weer terugzien in de muur van opzij, dat je daar misschien wat bulten in gaat zien, terwijl dat hier niet nodig is. Ik gebruik alleen zo'n gaas, als je bijvoorbeeld 2 gipsplaten tegen elkaar aan gaat zetten koud, dan kan het daar gaan scheuren en dan zet je zo'n gaas overheen. Of als er echt een gat zit in een gipsplaat, dan doe je daar misschien nog een stuk bij en dan vul je dat uit en dan kun je dat op die manier, dat scheuren kun je opvangen. Maar als dat niet nodig is, zou ik het niet doen. Nummer 7. Hey, hieronder zie je dat de verf loskomt van het plafond en vaak is het probleem dat de ondergrond niet is voorgestreken. Ze hebben gelijk geschilderd en dan gaat de verf branden op de ondergrond. Nou, deze schilder die gaat dat herstellen. Nummer 8. Nee, dat zou ik niet zo doen. Ik zou daar een spuitbus pakken met een primer erin die speciaal voor kunststoffen is. Daar spuit je het mee in en dan kun je hem daarna met een andere spuitbus in de juiste kleur afspuiten. Maar niet met latex, want dat gaat er gelijk eraf. Nummer 9. Nou, wat je hier ziet is dat er een schade zit in het plafond. En als je goed kijkt, zit het er net onder. Dat kan een oude reparatie zijn of dat er een stukje metaal geroest is van het beton daaronder. Dat maakt niet heel veel uit. Maar hij pakt daar een plamuurmes voor en kan die daar makkelijker onder komen om de losse snippers los te halen. Vervolgens gaat hij wat gips aanmaken. Wat hij gebruikt, dat weet ik niet. Maar jij kan eventueel fix en finish gebruiken of een ander materiaal. Maar fix en finish kleeft wat meer. En daarmee kun je de reparatie vullen. En hij vult hem meer aardig vol. Hij wil waarschijnlijk de laag een beetje egaliseren daarmee. Maar dit vind ik jammer, want hij gebruikt een schuursponsje. En daarmee maakt hij de reparatie kapot. Dus wil je de reparatie nog een beetje heel houden, moet je volle laag erop laten staan. En dan krijg je dus een bult. Dit was beter geweest als hij een honingraadrolletje had gebruikt. Was de structuur veel mooier in elkaar gaan lopen. Volg me voor meer tips. Nummer 10. En dan kan je er direct overheen schilderen met normale latexverf. Nee, je kunt hem niet schilderen met elke willekeurige verf. Ik wil wel de credits geven voor het filmpje. Het ziet er gewoon goed uit, mooi schoongemaakt en dat is mijn voorkeur ook. Alleen als het schoongemaakt is, zit er nog steeds een aanslag van die vlek. Dus een kleurvlek van nicotine. En er zitten altijd nog wel sporen van nicotine achter. En je zult dit eerst moeten inkapselen met een speciale verf daarvoor. En als dat gedaan is, dan zijn al die vlekken ingekapseld. En dan kun je met een gewone verf schilderen. Bedenk even het volgende. Als je een lekkage hebt gehad, dan kan je hem schoonmaken. Maar er zit wel een vlek in en die moet ook ingekapseld worden voordat je het kunt schilderen. En zelfs als je de muur zal gaan stukken met een stuklaag, dan kan die vlek er doorheen gaan komen door die nieuwe stuklaag als die niet ingekapseld is. Op mijn YouTube kanaal vind je een filmpje nicotine verwijderen edens. Ga die bekijken om de handelingen te leren daarin en volg voor meer tips.